Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ja. En je ziet het, die boom die heeft een jasje om. En ja, dat jasje is gebreid of gehaakt, dat weet ik eigenlijk niet. Maar hier in Simpelveld in de dorpswinkel, daar zijn ze daar druk mee voor Serious Request. Ik ga ook eens even haken en breien. Breien en haken voor het goede doel. Dat doen ze vlijtig in de dorpswinkel in Simpelveld. En ze doen dat onder het motto Holding Hoognold Oes voor het glazen hoes. Mensen die al ervaring hebben met breien en haken, maar ook mensen die het nog niet kunnen, zijn welkom om een steentje bij te dragen. Je vindt er van alles, van sjaals en mutsen tot armbandjes en minions. Nou, ik sta bij de 3 dames. Ja, jullie hebben het eigenlijk georganiseerd, neem ik aan? Ja, klopt. Dat hebben we inderdaad samen gedaan. Alle vrijwilligers, een aantal vrijwilligers van de dorpswinkel, zo heet het hier, uit Simpelveld, hebben de organisatie op zich gepakt om met mensen, met inwoners van Simpelveld en Bocholt samen een brei- en een haakactie op touw te zetten. Ten bate van 3FM Serious Request. Wij organiseren gezamenlijk met de experts, want dat zijn de dames die het haken en breien in de vingers hebben. En die begeleiden de inwoners om alles te leren, om te maken. Is eigenlijk voor vrouwen toch breien of kunnen mannen het ook? Ja, haken is ook te leren voor mannen. Er zijn zelfs mannen die zijn er erg beroemd mee geworden met haken, mutsen haken. Het zijn Duitse politieagenten en die hebben Maiboshi uitgevonden, dat haakwerk. Dus mannen kunnen ook haken. Ook zijn verschillende bomen in Bocholt en Simpelveld versierd met werkjes van de dames. Nou, je hoorde het. Mannen kunnen ook breien en haken. Nou, dan moet ik maar eens een poging wagen. Ik krijg nu privéles. Ja, wat is het, breien of haken wat ik ga doen? Haken. Okay. Het is een haaknaald. Er zit een haak ja. En daarom heet het haken. Ik maak een lus. En dan haal je er iedere keer door die lus. Oh. En dan ga jij dat eens proberen. Ik volg het nu al niet meer. Steek maar hier door dat lusje. Ja. En dan ga je weer met die haaknaald om dat lusje door. Ja, je krijgt er een techniek in op een gegeven moment natuurlijk. Goed zo. Ja. Dit wat korter bij vasthouden hier. Ja. Maar ligt het ook eraan hoe hard ik hier trek? Ja, dan worden de lussen lang. Ja, precies. En waarin zie je nou dat iets goed of slecht gehaakt is? Of is er geen goed en slecht? Is het een stijl? Nou, als het gelijkmatig gehaakt is, dan is het goed gehaakt. En als het, kijk, dat van jou, dat is korte en lange lusjes. Dus dat is nog het begin. Ja. En ik heb het meer allemaal dichter op elkaar, ja. Ja, je ziet, ik ga even laten zien aan de camera, je ziet wel duidelijk het verschil natuurlijk. Het is, het is een begin. Het is een begin. Het is een begin. Het zijn nog maar de eerste 5 steken van jou. Serious Request en haken, breien, hoe is die link ontstaan? Eigenlijk was het gewoon het idee van we gaan een muts breien. Dat was eigenlijk de eerste insteek. Maar uiteindelijk is er een heleboel bijgekomen. We zijn met minions bezig. En met uiltjes en met kaarthouders en van alles. Dus je moet maar ergens een manier vinden om geld in te zamelen. En om de inwoners van Simpelveld en Bocholt op zo'n manier erbij te betrekken is ook nog hartstikke leuk. Ja, dus heeft iedereen het idee van ik heb er een beetje aan mee geholpen. Ja. En als je zo zit te kijken, je hebt zoiets van, nou ik wil een sjaal of een deken, volgens mij komt er ook. Hè? Ja. Ik wil dat hebben, hoe kunnen mensen dat dan kopen? Nou, mensen kunnen naar de dorpswinkel komen. Ze kunnen een pakket kopen, borg betalen voor een pakket, zodat ze het thuis kunnen maken. Als het product klaar is, dan brengen ze terug naar de dorpswinkel, krijgen ze een borg terug. En wij hebben dan weer hulp met het breien en haken, zodat we het kunnen gaan verkopen op markten en evenementen. En we zijn ook bezig met een deken, een lekkere warme deken om onder te kruipen, met allerlei lapjes aan elkaar gemaakt. En die gaan we op de veiling zetten bij 3FM Serious Request en zien wat die opbrengt. Mensen die niet zo bedreven zijn in haken en breien, die komen toch en wij helpen ze erbij en ze leren nog altijd wat, hoe ze dingen moeten doen, meerdere, mindere, weet ik wat. Dus krijgen ze aanwijzingen en dan vinden ze het leuk. Oh, zo ging dat ook alweer. Dus vaak hebben mensen het vroeger veel gedaan en jaren niet meer. Dus nu is het wel leuk om het allemaal een beetje op te halen.
Wil je nou ook breien of haken voor Serious Request? Dan kun je terecht tussen 12:30 en 4 uur aanstaande maandag 3 augustus in de dorpswinkel in Simpelveld.